Hey YouTube, welkom bij een nieuwe review. We gaan vandaag weer een biertje reviewen van Gros. De zomerzon. Deze weer gehad van Gros via de post. En er zat ook een mooi kaartje bij. Ik zal even opletten lezen wat erop staat. Beste bierliefhebber, vol trots presenteer ik mijn nieuwste bier aan je. Gros Zomerzon. Ik heb Zomerzon gebrouwd met 4 soorten mout. Gerst, tarwe, rogge en spelt. Dit geeft het bier een lichte en zonnige uitstraling. Tijdens het brouwen heb ik vlierbloesem, lindenbloesem en citroenschillen toegevoegd. Deze ingrediënten geven een zomerse bloemige geur en een heerlijke frisse afdronk. Al met al een heerlijk bier om van te genieten in de zomerzon. Proost! Mark Jansen. Dit bier heb ik ook gedronken op het Nederlands Bierfestival, waar ik samen met Beer Geek Holland en Thomas Opent was. We hebben toen ook even samen met Mark Jansen, die daar ook was, over dit bier gehad. Die heeft het een en ander over uitgelegd. Ook gelijk gezegd, we gaan dit bier nu hier niet reviewen, maar dat gaan we gewoon doen als hij thuis komt. Want hij is, denk ik, een paar dagen daarna over de post gekomen. Dus we gaan er gewoon even kijken. Toen vond ik het echt een heel lekker, fris, mooi bier. Wat heel erg opvallend vond ik althans, dat het welbekende Gros zoetje er niet eens in zat. Want dat is, vond ik, een positief punt. Maar we gaan even kijken hoe die nu van de fles is. Want wij hebben hem toen van de tap gehad. Ja, het is een wit bier. Met vlierbloesem. En lindenbloesem. Nou, zoals je ziet is het echt een hele mooie lichtgelige kleur. Vrij troebel. Kleine schuimkraag erop. We gaan even naar de neus. Ja, die vlierbloesem die ruik je echt heel goed. Die komt echt heel mooi terug. Echt heel bloemig. Ruik je. Beetje een zuurtje. Het ruikt echt heel uitnodigend en echt een ideaal bier voor deze temperaturen in de zon. Het is echt weer lekker weer vandaag, dus we gaan hem even proeven. Proost, bedankt Mark Jansen voor hopelijk weer een mooi bier. Heel mooi, bloemig inderdaad. Lekker mondgevoel ook. Klein zuurtje erin. Ja, hij drinkt echt zeer gemakkelijk weg. Echt heel goed doordrinkbaar. 4,8% is die trouwens. Hij krijgt op een tapped een 3,45 gemiddeld. Ja, ik vind hem echt lekker. En ik denk dat deze tot nu toe wel mijn favoriet is van dit jaar. En ik ga deze gewoon 3,5 geven. Ja, echt super lekker. Heel mooi bier. 3,5 van de 5.
Ik zal onderaan de video nog even een linkje plaatsen naar de Grolse Proefbrouwerij. Onderaan de video vind je ook linkjes naar mijn social media, Facebook, Instagram en Untappd. En uiteraard een linkje naar de Dutch Beer Collective. Ik ga het niet meer uitleggen. Check gewoon die site. Check de video's. Abonneer je op mijn kanaal. We gaan lekker. Het zou gewoon leuk zijn als we dit jaar nog gewoon even die 200 aan gaan tikken. Dat zou echt wel heel erg cool zijn. Er moeten we nog wel een paar gaan. Dus een kijkje voor het eerst. Druk even op die abonneerknop. Tik ook even dat belletje aan, dan krijg je gelijk een notificatie als er weer een nieuwe review online is. En dit was hem weer voor deze review. Proost en tot de volgende keer. Cheers.